Ik ben Bart van BWR. BWR is een vereniging die mensen wil informeren over het leven in België, over de rechten die je hebt en de gewoonten van de Belgen. Maar we willen mensen ook informeren over actuele thema's, zoals de coronacrisis nu. En ik ben Asif. Ik ben ook van BWR. Ik was heel ziek van corona. En nou wil nu meer weten over vaccinaties. Goedenavond, ik ben Dr. Veerle van Riet. Ik ben huisarts in Beersen. En ik ben ook verbonden aan de eerste lijnzone Kempenland en dus ook actief in het vaccinatiecentrum. Ik ben Vincent Gevers. Ik ben populatiemanager bij eerste lijnzone Kempenland. En mijn taak is eigenlijk om ervoor te zorgen dat zoveel mogelijk groepen worden aangesproken om zichzelf te laten vaccineren. Dokter, mijn eerste vraag is eigenlijk over de coronavirus. Het gaat over waarom is preventie tegen coronavirus zo belangrijk? Omdat het coronavirus dus eigenlijk een gevaarlijk virus is, waarbij dat er toch heel wat mensen in het ziekenhuis, langdurig in het ziekenhuis liggen. En ook een heel deel mensen ook overlijden. Nu, het is ook een beetje een gevaarlijk virus, omdat een deel van de mensen eigenlijk weinig ziek wordt, of zo goed als niet ziek wordt, maar dat zij wel besmettelijk zijn. Dus zij kunnen het virus eigenlijk ook wel doorgeven aan andere mensen, waardoor andere mensen ziek worden. En sommige mensen zullen dan echt heel ziek worden en dus langdurig in het ziekenhuis liggen en aan de beademing liggen. En we hebben de beelden al gezien op tv. Hè, en dus heel wat mensen overlijden ook aan het coronavirus. Dus daarom is het heel belangrijk om preventief te handelen. En dat betekent dus dat we een mondmasker moeten opdoen, waardoor dat je geen virus meer kunt doorgeven. Dus je geeft eigenlijk virus door druppeltjes. Druppeltjes die doorgegeven worden en die dan ingeademd worden. En de mondmasker kan dat tegenhouden. Dus je gaat daardoor de druppels niet naar de anderen toe verspreiden. En je gaat ook geen druppels krijgen ook van de anderen. Afstand is heel belangrijk, omdat die druppels eigenlijk ook dus als je dichtbij staat, dat je veel meer kans hebt dat je van die druppels gaat inademen. Dus als je meer dan 1,5 meter afstand hebt, dan heb je veel minder kans dat je druppels gaat inademen. En dan handen wassen is omdat als jij aan je mond komt, zitten er druppeltjes op je handen. En dan kun je die, als je dan dingen aanraakt, dan komen er druppeltjes op bepaalde voorwerpen of aan mensen. En dan kunnen ze op die manier ook verder gezet worden en doorgegeven worden aan andere mensen. En daarom is het zo belangrijk om daar echt goed op te letten, zodanig dat we onszelf en andere mensen niet besmetten. Dat is het belangrijkste eigenlijk. Dus eigenlijk voorkomen is beter dan genezen? Voorkomen is beter dan genezen, ja. Dat is de bedoeling eigenlijk. Hè. Dat is ook de bedoeling van die lockdown. Dat is dat je eigenlijk gaat voorkomen dat er veel contacten zijn, waardoor dat we proberen om het virus niet door te geven aan andere mensen. Dus dat is inderdaad, dat klopt. Eigenlijk nou is die vaccinatie in de gang. Wat is de voordeel en nadeel van deze vaccins? Want heel veel mensen weten niet. Voordeel, wat is eigenlijk de bedoeling van het vaccin? De bedoeling van het vaccin is dat we door ons te laten vaccineren, dat we eigenlijk veel minder ziek worden ervan. Dus dat we niet zo ziek worden. Dus waardoor dat er veel minder mensen in het ziekenhuis gaan komen, waardoor dat er ook veel minder mensen gaan overlijden. Dat is eigenlijk het voordeel van het vaccin. Het nadeel, ja, alle medicaties, alle vaccinaties hebben mogelijke bijwerkingen. Je kunt dus ook een beetje ziek worden van het vaccin. Dus meestal is dat maar heel kort, is dat maar 1 dag. Kun je ook koorts krijgen en hoesten en keelpijn en dezelfde klachten als bij een coronaziekte. Maar dat duurt niet zo lang en je bent er ook niet zo ziek van. Ja, maar sommige mensen vragen zich, deze vaccins zijn op zo'n korte termijn gemaakt. Zijn deze vaccins veilig? Ja, dus waarom zijn zij op zo'n korte termijn eigenlijk gemaakt? Dat is omdat het over heel de wereld zo'n belangrijke ziekte is, die overal in de hele wereld zit. Dus alle wetenschappers die met vaccins bezig zijn, met virussen bezig zijn, en ook alle farmaceutische firma's
die medicatie maken. Dus al die mensen daar hebben alle andere zaken opzij gezet, zijn begonnen met het onderzoek naar het vaccin. Dus zij hebben daar zijn zij daar heel hard mee bezig geweest, waardoor dat veel sneller op de markt kunnen komen is dan een ander medicament. Dus er zijn heel veel mensen over heel de wereld mee bezig geweest. Dus dat is een van de redenen waarom dat het zo snel is gegaan. Er is ondertussen ook al veel bekend over vaccins. Dus het is niet het eerste vaccin. Dus het is goed getest geweest. En het wordt ook altijd gecontroleerd eigenlijk door het Europees Geneesmiddelenagentschap, het EMA. En zij gaan kijken voor alle medicatie, maar ook voor dit vaccin, of dat het veilig is, of dat het werkt en of dat het goed van kwaliteit is. En het is als zij het goedgekeurd hebben, dat het pas maar op de markt kan komen. Dus het is zeker veilig. Daar mag je 100% zeker van zijn. En is deze vaccinatie anders dan die vaccinen die ik als kind gekregen heb, net als polio of vergrijzing? Ja. Dus het principe, wat bedoelt eigenlijk een vaccin? Een vaccin zorgt er eigenlijk... Dus eigenlijk is... bij een vaccin gaat er eigenlijk een beetje van het virus in uw lichaam gebracht worden. En uw lichaam gaat daar antilichamen tegen maken, tegen dat virus, waardoor dat je de ziekte niet krijgt. Want die antilichamen gaan dat virus direct doodmaken eigenlijk. Dus als jij dan met het virus in contact komt, later dan, na een aantal weken of maanden, dan gaan die antilichamen zitten al in je lichaam, die gaan naar dat virus toe en dan gaan die dat virus doodmaken, waardoor dat je niet gaat ziek worden. Is AstraZeneca of Johnson Johnson een veilige vaccinatie? Is een veilig vaccin? Ja, dus AstraZeneca en Johnson Johnson zijn nu veel in de media geweest, omdat er een aantal mensen zouden zijn die erop gereageerd hebben. En ik wil daarbij nog even de nadruk erop leggen dat dat over heel weinig mensen gaat. Er zijn ondertussen al miljoenen mensen gevaccineerd over de hele wereld. Dus het is eigenlijk nog nooit gebeurd dat er op zo korte tijd zoveel vaccins over de hele wereld gegeven worden. Dat is eigenlijk nog nooit gebeurd. En er zijn ondertussen enkele mensen die daarop gereageerd hebben. En wat gebeurt er eigenlijk? Het heeft op zich niet zoveel met tromboses te maken, maar er zijn blijkbaar een aantal mensen, jongere mensen, die heel hevig reageren op het vaccin. En zodanig hevig reageren dat de bloedplaatjes in hun lichaam allemaal gaan samenzitten, waardoor dat ze wat te weinig bloedplaatjes hebben. En dat is wat er eigenlijk gebeurt. Dus het is eigenlijk een hevige reactie op het vaccin, maar ondertussen weten ze dat ook, dat dat kan gebeuren en weten ze ook, als je dat krijgt, wat je daar kunt aan doen. Dus zij weten nu in het ziekenhuis, als dat gebeurt, moeten we dat doen. Nu, ik wil daar de nadruk op leggen dat dat over heel weinig mensen gaat. Hè? Dus enkele mensen op miljoenen eigenlijk. Dus het is niet met elkaar te vergelijken. Het risico dat je gaat doodgaan door op de straat rond te lopen en omvergereden wordt door een auto, is veel groter dan het risico om een vaccin te laten zetten. En ondertussen is daar veel meer duidelijkheid over. En hebben we gezien dat het veel gevaarlijker is om corona, de ziekte, te krijgen dan u te laten vaccineren. Kan ik na vaccinatie het coronavirus nog krijgen? Je kunt na het vaccin de corona nog krijgen. Daar zijn verschillende redenen voor. Ten eerste, als je het vaccin gekregen hebt, dan ben je eigenlijk maar beschermd na 2 weken. Dus het vaccin werkt eigenlijk maar na 2 weken. Dus de eerste weken na het vaccin ben je nog niet beschermd en kun je corona nog krijgen evenveel als andere mensen. Dus dan moet je nog altijd even voorzichtig zijn. Ten tweede, we zijn zeker dat het ervoor zorgt, het vaccin, dat je minder ziek wordt. Daar zijn we zeker van. Maar er zijn toch nog mensen, ook al hebben ze het vaccin al gekregen, die toch nog zullen ziek worden. Maar ze zullen minder erg ziek worden.
We vermoeden wel, maar daar zijn we nog niet helemaal zeker van. We vermoeden wel dat als mensen minder ziek worden, dat ze ook het minder gaan doorgeven. Dat ze als ze het hebben, het minder kunnen doorgeven aan andere mensen. Oké. Maar we weten dat ook nog niet helemaal zeker. Dus dat wordt allemaal nog verder onderzocht. En daarom moeten we nu nog altijd dezelfde maatregelen treffen en moeten we nog altijd mondmaskers dragen. Ook als we hebben gevaccineerd, moeten we nog altijd afstand houden en moeten we nog altijd onze handen ontsmetten. Dus maar hoe meer mensen dat er gevaccineerd worden, hoe meer onderzoek dat er kan gebeuren en hoe zekerder dat we gaan zijn over hoeveel mensen, over de cijfers eigenlijk. Je zegt als ik besmet ben, dan kan ik nog steeds de virus doorgeven aan mijn familie. Ja, je kunt het kan zijn dat je het nog kunt doorgeven aan je familie, maar waarschijnlijk veel minder. Dus de kans is veel kleiner dat je het nog gaat doorgeven. Je gaat wel minder besmettelijk zijn. Ik heb nog een vraag eigenlijk. Wat gaat gebeuren als ik deze vaccin, of deze vaccin niet krijg? Ja, ten eerste heb je zelf kans dat je ziek gaat worden en dat je in het ziekenhuis gaat geraken en dat je gaat sterven. Maar een tweede reden is, als jij zelf ziek wordt doordat je het vaccin niet gekregen hebt, dan heb je meer kans dat je andere mensen gaat ziek maken, dus dat je je familie ook zult ziek maken. En hoe meer mensen dat er zich laten vaccineren, hoe minder virus er zal rondgaan tussen de mensen en hoe meer kans dat we hebben dat het virus zal verdwijnen. Dus het is eigenlijk heel belangrijk voor uzelf, voor de mensen van uw familie en ook voor iedereen eigenlijk. Dus ik kan de mensen alleen maar aanraden om zich zoveel mogelijk te laten vaccineren, want dat zal maken dat we terug onze normale leven zullen kunnen leiden en dat we terug mensen kunnen zien en dat we mensen kunnen vastnemen en knuffelen. Ik heb net aan dokter Vele heel veel gevraagd eigenlijk. Ik ben nou overtuigd en ik ben bereid om die vaccinatie te krijgen. Maar hoe krijg ik eigenlijk mijn uitnodiging? Hoe zit het? Wel, iedereen wordt uitgenodigd door de Vlaamse overheid. Dus als je in Vlaanderen woont. Dat gaat eruit zien als een brief die je in de bus krijgt. Je gaat dat herkennen omdat die 2 plastieke venstertjes heeft. Waarbij je dus kunt zien dat het gaat om een brief die te maken heeft met de vaccinatiecampagne. Een andere manier om je uitnodiging te krijgen is via My e-box. Als je My e-box opzoekt op Google, kom je op een pagina uit van de Vlaamse overheid, waar je jezelf kan inschrijven voor de e-box, zodat je ook een mail krijgt wanneer hij wordt uitgenodigd. Maar je krijgt ook altijd een brief in de bus. Hoe verloopt eigenlijk het vaccineren? Eerst word je uitgenodigd, zoals we al hebben aangehaald. Eerst word je uitgenodigd. Vervolgens maak je een afspraak. Dat hangt er vanaf hoe dat de brief op dat moment eruit ziet. Maar dat gaat allemaal uitgelegd worden op die brief zelf. Kan je je afspraak bevestigen of kan je gewoon naar het vaccinatiecentrum gaan. Wanneer op staat natuurlijk. Wanneer op je brief staat. Dan ga je eventjes in de rij moeten wachten. Waarschijnlijk. Afhankelijk van hoeveel mensen er binnen zijn. Met je identiteitskaart word je dan ingecheckt. Dan heb je eerst een kort gesprek met een arts, met een verpleegkundige, die dan gaat een aantal vragen stellen of dat je het vaccin wel mag krijgen. Dus wordt gevraagd of je toevallig ziek voelt die dag of bent geweest. En nog een aantal andere vragen, een aantal andere medische vragen, zoals allergieën en zo. Dan ga je verder naar het volgende stuk, waar dan je gaat worden gevaccineerd zelf. Dus dan krijg je je prik. Dan ga je verder naar het volgende stuk, waar je dan 15 minuutjes gaat moeten wachten, omdat als er neveneffecten optreden, die vaak heel snel zijn, en dat er dan ook altijd een medisch team aanwezig is om te kunnen reageren daarop. Is hier informatie in een andere taal? Bijvoorbeeld, waar kan ik informatie vinden in mijn moedertaal? Via de website van Agentschap Integratie en Inburgering kan je corona-informatie vinden, maar ook op laatjevaccineren.be. Dat is een hele lange naam, maar laatjevaccineren.be
heeft ook een aantal folders in verschillende talen die je kan gebruiken in de eigen taal. Een agentschap Integratie en Inburgering heeft ook een eigen met informatie omtrent corona. Volgende vraag is eigenlijk, mag ik iemand meebrengen voor tolk of voor mij te helpen? Absoluut. Iedereen mag 1 begeleider meenemen. Dus je mag 1 iemand meenemen die elke stap meevolgt van het vaccinatieproces, maar die wordt dan wel niet mee gevaccineerd. Dus die mag meegaan op de tolken. Sommige mensen hebben ook gewoon wat ondersteuning nodig, omdat ze bang zijn van naalden of omdat ze misschien niet zo goed te been zijn. En daarom mag er altijd een begeleider mee doorheen het centrum. Dr. Van Riet, Vincent, als Assef, heel hartelijk bedankt, want ik vond dit een heel verhelderende informatie. Dank jullie wel.